p.m. 's avonds, golden hour op dinsdag voor Leadville. Nicky en ik hebben beide families achtergelaten in het zielige appartementje. Ik denk dat ze het wel redden. En we zijn onderweg naar Leadville om de koers te verkennen. Oké, waarom rijden Nicky en ik Leadville? Nou, voor mij was Leadville eigenlijk de eerste wedstrijd waar ik mee bekend werd als profwielrenner van wielrenners die dan zeg maar voor de lol gingen mountainbiken en iets anders deden dan zeg maar de Ronde van Frankrijk of de Ronde van Catalonië rijden. Dat was Lance Armstrong en Levi Leipheimer waren dat. In 2009 won Lance Leadville. En dat was dus de wedstrijd waar ik toen ik in 2016 in Amerika woonde ook naartoe moest. Woensdagochtend 10 augustus. We gaan zo Leadville verkennen, hè Nick? Eerst een bakje koffie. We gaan Columbine oprijden. We zitten nu op 3100 meter. En we moeten naar 3800. Maar je kan hier niet rustig omhoog rijden. Het kan wel, het gaat automatisch. Maar je blijft hijgen. And all my mornings tend to tease me since you're gone. Het is heel hoog in de bergen, iets heel anders dan wat wij als Nederlanders gewend zijn. En toen Nicky mij vroeg van Lau, ik wil wel een keer dit jaar een toffe wedstrijd rijden. Maar het moet niet zo saai zijn als de plains of de vlaktes van Dirty Kanza. Toen zei ik, dan gaan we naar Leadville. Vrijdag 12 augustus, denk ik wel hè. Ja. Onderweg naar Leadville. Hoe laat is het? 7:15. Morgen hebben we de eerste 2 klimmen al gehad, nu Nicky. Hey. Lekker. Bereid je er maar voor? Ik vind de start van de Noord-Holland 100 altijd al vroeg. Ja. Ik heb hem de hele week verteld dat de start om 7 uur is. Hoe laat is de start? 6:30. Dat is gewoon echt te veel. Wanneer moet je dan ontbijten? Hij krijgt het niet in het koppie. Hij krijgt het helemaal niet in het koppie. Ja, het is gewoon echt te overdreven. Maar geen zorgen voor morgen. Eurotrimie gestart. Drove here this morning. So I just had breakfast, so I was starving after my ride, and Nicky is still continuing because he wants to find. So we found a great camping spot, but it's a 50-minute drive to the start tomorrow. And he wants to find something closer. So I'm wondering what he's doing, you know. So I'm waiting on him on the expo, wait where we camp tonight, you know. Maybe we even camp over here, I don't know. But it's kind of busy over here, so I prefer like a quiet spot in the woods. Ja, wat heb je gevonden, Nick? Of 500 meter verderop, rustig. Ja, of 1,5 kilometer verderop, maar dan kunnen we net zo goed die 10 minuten. 1,5 kilometer verderop rol je morgen zo naar beneden natuurlijk. Dus dan nog morgen. Ja. Maar dan moeten we wel ons. Maar ik denk het simpelste eigenlijk hier op de hoek van de wijken. Maar ik heb hier gekeken, maar dat is allemaal die mining district en dan mag je ook niet kamperen, er staan borden. Ja, hele mooie plekjes daar, maar het mag niet. What's going on now? Gotta feed Nicky. Gotta feed the kids. Hè Nicky? Ik begin aardig honger te krijgen. Dus, dan schep ik nog wel een schepje extra op voor je. Ben jullie druk aan het influencen? Understood now. Die is voor NAB of niet? Ik vrees dat hij voor NAB is. Ik ben al heel erg bezig. Ja, weet ik. It's Nicky Spielberg. After his career, he's going to be a master director. Movie director. Wow. 3 achter elkaar. The guy can't cook, but the guy takes care of my bike all the time. So we have a good marriage, you know. We share tasks. He drives the car though. I moved to the US in 2016 for 1 year to live in California. I lived in Truckee and Santa Cruz. And then I came back, and I came back to the roots, you know, where I was born, together with my wife, because we wanted to raise the kids in the environment we were raised.
And he was still living there. So we started to train together back in 2017. First time I really started to know the guy, you know, when you ride for 5-6 hours every winter, you ride together. Then there was a click, obviously, and 5 years later we're here with the two families racing lead boat. So basically, and of course he had a rough time after. So back in the beginning when I met him, 2018, he still won Flanders. You know, there was like a great season for him, and then he had some bad crashes and. Always supported him, and he's also getting older in the World Tour, so he's also on the edge of retirement. But like this, we still feel the love to race bikes, and that's the most important, I think. Yeah, just race bikes. Wil je bestek of niet? Nou. Deze was sowieso niet gebruikt nog. En je mag kiezen welke saus. Ik weet niet wat erin zit. Kies maar. Het is mooi al die oude mijntjes daar. En daar zitten we helemaal aan de rand en hebben een uitzicht. En dan kunnen we het beste straks als één iemand met één fiets in zijn hand, zal ik te denken. En dan rij je zo die 500 meter die kant op en dan rijdt altijd die auto die kant op. Snap je wat ik bedoel? He knows for sure now. You go behind the garage boxes. I think he saw also the spot where he can shit. Tomorrow morning. Zie, alle sponsors are stil. Als van alle patiënten alle gegevens verloren zijn, ja, hoe gaan ze dat opnieuw opbouwen? Er zijn allemaal nieuwe foto's gemaakt, nieuwe dossiers bij. Of zou ik alles koken? Dat we de rest in wat er overblijft gooien we al in de koelkast. Dan kun je hem goed ompleuren, toch? Lekker. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes. Chef Everything. That's my nickname in the kitchen. Chef Everything. Huh? Wil sparkling water, Nicky? Een spaarrood zonder smaak. With the thunder on the background, hè? In die end, dat hoef ik. Heb je nog ergens die spatel? Die ligt daar ergens in de laadjes. Kijk, denk hier, overleefd klaar, joh. Wanneer zijn we klaar met dat filmen hier? Want dan kunnen we naar het hotel. Goedemorgen. Dus wat gaan we doen? 4 uur ontbijt. Nou, dan fix ik koffie en water, daar ben ik nu mee bezig. De koffie duurt lang, want ik heb veel koffie gezet. Daarna maak ik even snel een avondmaaltje. Het is allemaal om 4:30 klaar zijn, 2 uur voor de start. Nou, het zit er 4:15 in. Ja, zo bedoel ik. Jongen. Hey, het is 4 uur.
Ik heb honger, hè? Als ik kom 4 uur aan het eten, maar waarschijnlijk in de zwarte. Ja. Volledige kapsel op. Ja, ik voel me straks een stuk beter, hoop ik. Oh, lekker. Ontbijtje op bed. Hopla. Ja, het is 6:10. We hebben afgesproken dat we rond 6 uur vertrekken. 6:30 start, dus ja, het is nog 10 minuten wachten. Beetje appen. Beetje appen naar de mensen. 3 consecutive years, 2017, 18, and 19, with the best finish time of 6:15, and he took third in last year's race. We're going to shout out to Bijna 7 uur. Ik was 25 minuten sneller dan vorig jaar. Best wel tevreden. En ook sneller dan 2016. Toen het gebeurd was. Wat dat betreft zitten nog verbeteringen. Hij was faster than last year. This is my fastest Leadville. So there's still improvement. Fuck. Ik doe dit niet meer. Op het laatst was ik tegen al die lifetime gasten aan het racen. Ik 2 puntjes, ging zomaar €5.000 schelen, 10 november. $. Dat is toch geld, vriend? Yeah. Zeker. Zeker. Yeah, like the dirtiness. Zeker gaat zitten, dan sta je niet meer op, hè? Hoe lang zit jij al? Nou, moet ik morgen weer. Sterk, jouw baas. Nicky doet de fietsen en ik ging eten maken. Dat was het plan. Van een kwartier geleden. Gewoon vliegen. Wat zei je? Ik ga beginnen. Ik zat eigenlijk nog wel met goede moraal op de fiets. Want ik weet hoe zwaar het is. Want Nicky, het eerste wat hij zei toen hij de van open deed. Ik kom hier nooit meer terug. Maar dat zei ik in 2016 ook. Maar dit is al de 3e keer dat ik er ben inmiddels. Dus ik denk dat hij er morgen wel anders over denkt dan onze Nick. Of niet, Nicky? Kom je hier nog terug? Nee. Wil je niet nog zo'n mooie beltbuckle? Nicky. I'm going to buy Nicky cowboy boots. Kan wel staan. Wat zei je? Ja, cowboy boots en dan een spijkerbroek aan, een Speed Wheels shirtje erboven en dan die beltbuckle.
Wanneer gaan we inline dansen, Nicky? Ja, ga je. Zorg nou maar dat ik goed te eten krijg. Boter of sojasaus op je rijst? Maar soja. Gozer, jij hebt alle Soja. Jij hebt alle pasta opgegeten gisteren. Veel te veel pasta gegeten. Ja. Goed. Als het maar niet van die honky-tonky muziek is hoor. Nico Haak. Honky-tonky pianissie op je sinaasappelkissie. Nou ja, omdat het jouw film is. Influencer. Weet je wat ik... Oké, hij staat uit. Nu mag je wel zeggen dat je het kutmuziek vindt.